de man van de fietsenstalling en zijn vrouw thuis naar de televisie keek en zich zorgen maakte over haar kind. Hij groette de dronkenman die zich voornam nooit meer te drinken. Het meisje bij het hotel dat de weg afkeek en de schilder nakeek. De toren van het dorp. De vrouw achter de kassa van de supermarkt. De bouwvakker die vannacht wakker lag en de haard van zijn vrouw vastpakte. Hij groette de hoge bomen langs de weg, de geit bij het huis, de oude vrouw. Hij groette de schilderes en de schilder. Wij zijn het, riepen zij. Ik ben het, riep hij. Hij groette de vogels boven de lage huizen en de stekelige distels en de bramen en het angstvallige vogeltje daartussen. En de zeeman, en de zeevrouw, en het kerkhof. Hij kwam bij het strand en zag die zee, het schuim van de golven, de streep van de horizon, als een trillend beeld. Hij deed zijn hand af en stond verstomd. En hij werd de zee, de lucht en vogels. Hij schilderde zijn stem in zijn hand. Hij zag zijn spier en zijn gebaar. Hij herinnerde zich alles. Alles.